De gouverneur heeft gezegd, we hebben het hoofd koel gehouden. Dat zei hij tijdens de nieuwjaarstoespraak die gisteren op het Fortplein werd gehouden. De nieuwe gouverneur Maurits de Kort sprak de aanwezigen toe en ging onder meer eventjes in op de situatie van afgelopen weekend in Venezuela. De Amerikaanse aanval zorgde voor de nodige spanning en onzekerheid op Curaçao. Maar, zo zegt de gouverneur, we hielden het hoofd koel, althans dat hebben we zoveel mogelijk geprobeerd. Hij ging in op 2026 en keek even terug naar 2025. Curaçao heeft wat dat betreft een krachtig jaar achter de rug, aldus de gouverneur. En hij hoopt dat in 2026 een beslissend jaar wordt, waarin Curaçao samenbouwt aan een economie die divers, veerkrachtig en sociaal rechtvaardig is. En waarin wordt geïnvesteerd in onderwijs, ondernemerschap en duurzame energie. Ook is het volgens hem belangrijk dat toerisme niet alleen groeit, maar ook duurzaam, beheersbaar en in balans blijft met de leefbaarheid van onze wijk.